Welkom in het programma Smakelijk. Mijn naam is Hester van Kan en vandaag gaan we een bezoekje brengen bij gasterij Het Oude Poorthuis in Heerlen. Gasterij Het Oude Poorthuis ligt omgeven door 2 vijvers in een prachtig wandelgebied. Deze beschikt over een romantisch terras waar het lekker vertoeven is bij goed weer. Het gebouw bestaat reeds uit 1660 en was oorspronkelijk een boerderij van kasteel Mezebroek. Kasteel Mezebroek bestaat nu nog alleen uit de contouren ervan. Na een grondige renovatie is hier sinds 2018 gasterij Het Oude Poorthuis gevestigd. Deze gasterij wordt geëxploiteerd door Agnes Labots samen met haar partner Jos Iding en dochter Janneke. En vanwaar die passie voor de horeca, Agnes? Ja. Waar komt dat vandaan? Waar komt dat vandaan? Want zoals ik het hoor, Ja. een klein beetje Ja. kom je niet helemaal uit deze buurt. Nee, nou, ik ben in Zeeland, ik heb in Friesland opgegroeid. In Ja. Zeeland heb ik mijn puberteit doorgebracht. En ja, dan ga je eerste baantje. En wat doe je in Zeeland, in Vlissingen? Dat was of bij de HEMA werken, of voor mijn gevoel, of bij de boer op het land. Nou ja, dat was ook niet helemaal. Of in de horeca. Mijn moeder had al een café in Vlissingen, dus dat was ook al, weet je, die link heb je. Dus je hebt de horeca een beetje Ja, met 14, ja, precies. gekregen. Met 14 jaar stond ik frieten te bakken in de strandtent. En ja, dan op een gegeven moment, als je dan een opleiding moet kiezen, Ja. dan denk je, ja, je wist niet beter, dit kan ik, dus dat ga ik verder doen. En hoezo hebben jullie het gasterij genoemd? Nou, Oude Poorthuis hebben we gekozen. Dat is nog het enige originele object, laat maar zeggen, van, zoals het vroeger Ja. was. Dat is het enige stukje wat nog origineel overgebleven is. En ja, weet je, een restaurant, dat is zo, ja, restaurant, dan denken mensen, oh, daar kun je alleen eten. Ja, een brasserie, nou ja, daar word je mee doodgegooid met de brasseries tegenwoordig. Wat wij leuk vinden aan de horeca is het gastheerschap, het gasten naar het zin maken en ja, dus eigenlijk gastvrij zijn. En dan, ja, denk ik, gasterij is gastvrij, gasterij. Als jij me in kort ook iets kunt vertellen over het menu? Over het menu, we hebben een 3 gangen keuzemenu, verschillende gerechten. Dus dan heb je keuze uit 5 verschillende voorhoofd- en nagerechten. Daarnaast ook nog gewoon à la carte gerechten. Vis van de dag doen we uiteraard. We hebben niet een hele uitgebreide viskaart, maar de vis die we hebben is super vers. Mosselen serveren we in het seizoen. Straks De seizoensgerechten, ja, de seizoensgerechten, uiteraard, mosselen is nu begonnen. Straks is het wildseizoen, voorjaar weer de asperges. Ja. Dus ja, ook voor echt een kwalitatief goede maaltijd 's avonds, of een diner eigenlijk. Ja. Hè, dat kun je ook hier aanschuiven. Lekker ongedwongen in het Jot Simmer met de open haard of hier in de serre. Dus ja, ze zijn een multifunctionele... Dus heel breed wat ja, dat heel betreft. breed, ja. Zowel qua wat we aanbieden overdag, lunch, borrelen en diner 's avonds. De gerechten worden aan tafel uitgeserveerd door chefin Janneke zelf. Dit is de carrot cake dessert wat Janneke heeft gemaakt. Janneke is heel visueel ingesteld, dus zij houdt ervan om hele mooie schilderijtjes te maken. Worteltaart, een mousse van gember, wortel en sinaasappel. En yoghurtijs. Dit is het nagerecht dus op de kaart. En je hebt de salade met scampi, met lemongrass en knoflook en wat chili. En dan wordt dat afgeblust met een beetje room. En een lekkere frisse salade met limoenvinaigrette. Het ziet er voortreffelijk uit. Smakelijk. Het duurt me te lang eer ik kan beginnen. Nou, Smakelijk. smakelijk.